verniel iets wat ze hier in Vlien maken hebben en dat is jammer. Kapitaalvernietiging. Hé jongens. Kom maar. Nu komen we bij de grote fever. Jo, door hier het onderhoud? Ja, als er echt protte werk is, dan door de gemeente het wel mij. Dat kan ik bellen hier, dus dan zie je werk ook niet meer. Maar hoe vaak ben je hier te vinden? Ik ben hier al dagen. 1 of 2 keer. En wat houdt jouw takenpakket in? Voor je een taszicht houden en wat skin houden en zo. En dus, maar als de sfeerwerk is, dan komt de gemeente wel. Als ik het goed begrijp, maar dan kun je er haast hem ophouden. Ja, dan kom ik in de bijstand. Ja, maar dan is het gebeurd. Ze willen dit sluiten. Hè? Er komt een nieuwe bregen en die wijk komt er vlak niet om, dus je hoeft eigenlijk net voort. Maar ze had in de holle om voort en dan met deze fever. Deze fever die is een paar jaar geleden heel opknapt, heel waldbeschoeien eromheen kwam. Ik weet net hoeveel het kost had, maar het zou wel wat 1 miljoen erin. Die en naar je hekwerk erom kwam. En dan wordt hem dichtgesmeten en dan moet dat parkeerterrein worden, zeiden ze. Dus deze mensen zijn er alle keer echt poer op zin. En dat is jammer, ja, want je zit van alles in. De modderkruiper, mooie karpers, 35, 40 pond weer. En die was nou dichtgesmeten. En dan was op de deur daar een weiland. Dat is jammer. Ze zeiden het mat, want je bent daar aan het werk, maar dat hoeft niet. De beesten jou er niks om. Maar hoe maakt dat nou eens bij jou? Nou ja, ik ben werkloos, hè, maar dat is niet meneer. Ik ben 24, dus dat maakt het niks uit. Ik vind het wel mooi werk. Maar ik vind het schande van de mensen die hier komen. Hier komen heiten mee ben en zei wie kwam je vroeger met je ouders en nu komen we met de ben. En dat gaat van maas tot jongens, je bent altijd mensen. En ze zeggen het komt er wel weg, maar het is elke bezuiniging. De gemeente had geen zin, dan zou het park ik niet wegkomen. En dit lijkt je heel gunstig, voor de andere kant ik. Maar komt het een eind verder, dan weet ik het niet. En hier is ook mooi taszicht, het politiebureau zit hier. Dus die heeft prachtig taszicht. Mooie sociale controle. Als er wat is, bel je ze mee. En dat is straks alle keer gebeurd. Maar wat moet er jou nou haasten, want je ging je vervelen? Ja, jongen, dat zeg ik wel wat erin maar dat denk ik. Maar ja, voor mij is het net slim, maar ik vind het schande voor de gemeenschap. Zo.